De 900 ton zware dubbelarms kranen werden getransporteerd van de chemiehaven naar de Britanniahaven. Hemelsbreed niet zo'n grote afstand, maar over water moet toch 58 kilometer worden afgelegd. Vanmorgen vroeg werd de Kalandbrug genomen. Die moest nog iets hoger worden opgetakeld dan zijn uiterste stand om de ruim 50,5 meter hoge kranen door te laten. De Kalandbrug hebben we bekeken en in zo'n normale positie konden we hem er niet onderdoor. Dus we hebben extra hijshoogte gekregen door zijn eindschakelaars te trekken. En dat scheelde ook weer 80 centimeter en zodoende kon hij er net onderdoor. De doorvaart verliep vlekkeloos, waarna de kranen al snel de nieuwe eigenaar bereikten. Het bedrijf Gevelco Distriport. Het is volgend jaar.